Marit Leenstra had eindelijk de waai omheen gevonden. Het hele seizoen is constant west, maar een duidelijke piek zat ze dan zeggen op het eind van het seizoen. 14 dagen geleden weer de goud van Marit op de 1500 meter in Salt Lake City. En dit weekend zilver op de finale World Cup in Tialf. Wat haar echt het tweede plak op de ranglist van deze afstand opsmeert. Het grote talent Marit zet in één jaar de grote stap wat Elstrien op wachten. Na 2 striemenjaren bij de TVM-ploeg van Kemkes slaagt het nou wel bij haar trainer Jan van Veen van het Hofmeijer-team. En sluit ze 2 jaar van ongelukkig geweest na. Ik ben wel gelukkig geweest in die 2 jaar. Maar inderdaad, de prestaties voelen wat zin. Dus ja, dat is dan wel jammer. Maar ja, ik denk toch dat inderdaad onder de trainer en de ploeg en ja, de begeleiding die eromheen zit. Ik viel me gewoon heel erg op mijn plak. En ja, ik weet ook niet hoe het kan. Het gaat gewoon ineens lekker. Please welkom Marit Leenstra. Vreed waard Marit tweede efter Irene Wust op de 1500 meter. En het komende weekend is zij op de WK afstanden in Insel samen titelkandidaat tussen de orenvrouwtoppers. Ja, de 1500 meters ronden het hier heel goed. Ik heb een heel constant niveau. En direct in het begin van het seizoen ja, kon ik echt goed meedoen internationaal. En nu nog steeds. Dus ja, super. Heel lekker gevoel. Ik kan natuurlijk niet omheen erom en ik het heel jaar zo van voren rijd. Dan ben je gewoon kans hebben. Dat is helemaal zo. Ze is inmiddels van zo ver en al zo vaak goed gereden dat haar ook niet meer benauwd. Want ze voelt zich gewoon goed. Maar we gaan geen verwachtingen scheppen. We proberen gewoon te doen wat we het hele jaar al doen. En dan is inderdaad een podiumplek en misschien ietsje meer is mogelijk. Juist er weer op de 1000 meter nog 1 startplek oer voor het WK afstanden. Marit Leenstra hier 30 zinnen op zet. Maar de haalster van het wereldrecord bij de junioren op deze afstand was de wel Annette Gerritsen en Lorien van Riesen efter haar houden. Op de 1000 meter is een rappe iepening een pre. En dat is nou correct Marit haar probleem. Maar in de laatste 400 meter maakt het zij een efterstand van 17 seconden meer dan goed. En we tweede in 1:16 en liet hij Van Riesen en Gerritsen efter haar. 8:06 is voor mij een knappe iepening. Dan de eerste ronde, ja, dat gaat wel lekker. En ja, de laatste moet ik dan echt proberen wat weer om te pakken. En een keer heel mooi vlakke laatste ronde, dus ja, super. Ja, dan moest het heel nog wat. Dan moest ze 17 en dan weer ompakken op Annette Gerritsen. Ja, maar ja, in de laatste ronde dat is bij mij altijd iets, dat is gewoon belangrijk voor mij. Dus ja, dat zie ik wel verwachten dat ze ronde zo. Ja, maar dat het lukt, dat meestal mijn vrouw wacht. Ze komt natuurlijk vanaf een goede middellange afstand. En dan zie je dat het aantal sprinters gewoon echt met afstand sneller is op de eerste 200 en ook nog op 600. Maar dan komt het zeker bij zo'n hoge luchtdruk komt eraan op een goede laatste ronde. En dat was super. Ja, want hoe belangrijk weer de ticket voor die 1000 meter? Ik denk van ja, oorskens die maar eerst te concentreren op een 1500 meter daar in Insel. Ja, ik zei van, nou ja, we zochten wel die oren 2 dames. Ja, die ken ik hele goede 1000 meter rijden. Maar ja, natuurlijk wil ik graag in Insel ik wel 1000 meter aan de start staan. Dus ja, kijk gewoon zo goed mogelijk rijden en dan ja, maar afwachten wat het wurg is. Maar er zijn nog meer startplekken te verzinnen van het WK afstand in Insel. Op de 1000 meter hopen Sjoerd de Vries op een lietswonderke. En dat zou zijn hele seizoen goed maken gaan. Want het is al zo lang het talent. En de grote stap had de tweelingeester nog net maken. Maar Sjoerd redt het belangen nooit net. En daarmee zit zijn seizoen erop en is het tijd om weer om te zien. Ja, als ik achterom zeg, heb je het zo vol aan. Nou ja, ik heb veel wedstrijden, hele goede wedstrijden erin. Ik heb slechte wedstrijden. Net een heel stabiel seizoen. Volgend jaar beter. Ja, want ik denk dat je een keer in één keer die stap maatje moest. Ja, klopt. En nou ja, er zijn heel veel mensen die erop wachten. En dat merk ik in ieder geval. En zelf wacht ik er natuurlijk ook op. En ja, de kerst het net forceren blijkt. Nou, natuurlijk was er wel wat zenuwachtig van. Hè. De natuurlijk, best de topsporter en de best van nou eind april best al volledig op een seizoen best alleen nog maar met rijden bezig. De trainst de stiest er mee op, de giest er maar naar bed. En voor hoeveelste? Top 15, daar doet het net voor natuurlijk. Hè. En dat kan 1 seizoen en dat kan misschien nog een seizoen, maar dat kan het volle seizoen. En ja, zo volle tijd jou ik mezelf in ieder geval net.